Maar er hebben allemaal mensen in het bos gepoept. Ben jij daar één van? Nee, daar ben ik niet één van. Maar ik heb het wel gehoord. Ik hoorde ook dat er iemand op heterdaad getrapt was. Wij moeten poepen. Wij moeten poep. Ja, we zien dat mensen af en toe het toilet niet kunnen halen en dan doen ze hun behoefte in het bos. Ja, kijk, dat is op zich, als je dat goed doet, hoeft dat geen probleem te zijn. Maar er zijn ook honden die de poep opeten en die worden er heel erg ziek van. Dus vandaar dat we toch een bericht op social media hebben gezet om mensen daar bewust van te maken. Dat vind ik echt gênant, sorry, maar dan zie je af en toe papier liggen en dan denk ik, joh, heb je nou niks beters te doen? 20 jaar geleden was dat misschien normaal, maar nu niet meer. Nee, dat kan echt niet. Je hebt nog niemand betrapt? Nee. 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 Geen één keer in me opgekomen. Nee, ook de behoefte niet. Nee. Wel om te poepen, maar niet in het bos. We hebben gisteren nog wel over nagedacht om in de zee te poepen. Maar dat hebben we uiteindelijk toch niet gedaan. Met die stroming, ja, je weet het niet. Straks komt hij aanwaaien. Als ze echt hoog nodig moeten door de week, kunnen ze ook bij het gemeentehuis aankloppen. Maar ja, doe het gewoon op de juiste plek. En als je het wel in het bos doet, zorg dat je een zakje bij hebt. Dan kun je het ook netjes meenemen. Maar ik ga mijn ogen open houden voor je. Als ik mensen zie, dan kom ik naar je terug.